Zo hadden ze bij de Jumbo in Grauw geregeld probleem, maar meestal niet meer als één pak babymelkpoeier gaan willen. En als dat net via de kassa kan, dan beziek je ze het wel oors. Nou, we hebben wat dat betreft heel wat mooi maken al, achtervolging en alles al. Roemeen die de auto volgien en achtervolgen en alles al. En daarom hebben we zo'n inpak per klant en we houden het echt heel goed in de gaten. Dus. Maar hoe kwam die mooie auto vol met melkpoeier dan? Ja, dat stoppen ze gewoon in de tas en dat hebben we toen zoen. En toen bleek boeten een auto vol met het spul, dus die ben overal geweest. Maar ze gingen het uiteindelijk stellen? Ze alle stellen, ja. Want het probleem luidt hem vooral dat er in China zo'n vraag naar is? Op dit moment denk ik wel, ja. Als ik zie hoeveel mensen dat hier komen en vreemde mensen die toch nog extra hebben willen, mensen die we helemaal net kennen. Dan denk ik, ja, wat zullen ze er mooi doen? Wat maakt ze mooi zo vol poeder? Maar dat gaat dus blijkbaar, dat gaat het alweer richting China. Johanna kreeg even een pak babypoeier gekocht, een melkpoeier. Ja, klopt. Maar is hier dan wel genoeg? Ja, in principe kun je daar wel schofje maar vooruit. Mijn famke is oral, dus die krijgt dan invoering op een dag, dus dat rest wel. Ja. Maar zo'n je meer willen, ja, dan kan dat je net. Nee, dan mag je 2 keer in de week bijvoorbeeld. Maar geen probleem. Voor verste klanten die het toch 2 pakken gaan willen, had de supermarkt een oplossing bedacht. Nou, dat hebben we op dit moment opgelost door middel van een extra voorraadje hebben we bij de servicebalie staan. En dat mensen het echt hebben, echt verste klanten, dan hebben we dat even geregeld. Ja. En dan kunnen we ze daarheen sturen en dan kunnen ze het daar krijgen. De maatregels worden namen om vat te komen dat handelaars yield verdienen onder krapte in China. Regelmatig krijgen wij telefoontjes van handelaren die echt zitten van een per euro extra erbij op per pak en dan leveren maar dat doen wij dus net. Het mooiste zou natuurlijk best dat we het eerlijk verdelen kennen, hè? Hoe China en hoe Nederland. Alleen nog, om het dan op een oneerlijke manier te verkeerd is natuurlijk net helemaal goed het jet.